Alexander Bilica, welkom bij KV Oostende. Gisteren je contract getekend, vandaag meteen op het oefenveld. Hoe was de eerste training? Ja, goed. Het is weer fijn om op het veld te staan en met het team mee te trainen. En ja, hopelijk dat we morgen de 3 punten kunnen pakken. Jij bent een echte linksachter, mogen we wel stellen. Hè? Ja, stel jezelf eens voor aan de supporters, wat zijn jouw kwaliteiten? Ja, mijn favoriete positie is zoals je al zegt linksachter. En ja, ik probeer gewoon defensief allereerst mijn taken te doen. En ja, ik hou er ook wel van om offensief avonturen aan te gaan. En als ik daar mijn steentje in bij kan dragen, dan doe ik dat graag. Je bent een Serviër, maar je Nederlands is uitmuntend. Vertel eens, hoe komt dat eigenlijk? Ja, ik ben in Servië geboren. We zijn op mijn vijfde jaar zijn we hier naartoe gevlucht. En ja, sindsdien ben ik hier eigenlijk opgegroeid. Dus ik ben ook Servië-Nederlander eigenlijk. Ik neem aan dat het ook de integratie hier in de ploeg vergemakkelijkt, hè, dat je Nederlands praat. Ja, er zijn heel veel jongens die Nederlands praten. Dus ik ben vanaf seconde 1 dat ik hier was en gisteren ook goed opgevangen door iedereen. En dat helpt me toch om me makkelijker te integreren in de groep. Goed, we wensen je veel succes toe. Hartstikke bedankt.